Nou, welkom allemaal. Ik ben Eve. En ik ben Iris. En wij zitten hier vandaag met twee HAVO-VWO brugklasleerlingen. Nou, stel jezelf eens voor. Ik ben Gijs en ik zit in BRNR. Ik ben Noor en ik zit in BRNU. Nou, wat is nou het grote verschil tussen de basisschool en het Rijland College? Ja, voor mij was het meer, hier heb je meer echt leerwerk en huiswerk. En op de basisschool was het echt wel een stuk minder. En hielp je mentor dan mee met al dat leerwerk? Ja, op het begin gaan ze echt helpen met plannen en ja, gewoon huiswerk, hoe je het kan aanpakken. En bij jou nog? Ja, voor mij is het verschil ook heel groot tussen de toetsen en het huiswerk. Want op de basisschool krijg je misschien een paar plaatjes en nu krijg je wel meer. Waarom hebben jullie voor het Rijland gekozen? Ja, voor mij is het omdat het lekker dichtbij is. En ja, mijn broer en zus zitten al op school. Het is gewoon handig dan. Ik heb ervoor gekozen omdat ook al mijn vriendinnen hierin gingen en het leek me ook een gezellige school. En wat vinden jullie nou zo leuk aan het Rijland College? Vinden jullie de keuzeuren bijvoorbeeld leuk? Ja, de keuzeuren vind ik wel leuk. Want je mag ook wel zelf bepalen wat je wilt leren. En ik vind het ook wel, ja, op de basisschool had je één kamertje waar je de hele tijd eigenlijk in zat, één lokaal. En hier mag je ook een beetje rondlopen in de grote school. Ja, de keuzeuren vind ik wel leuk, want je mag zelf bepalen wat je wilt doen. Want als je ergens slecht in bent, dan kan je gewoon kiezen waar je niet goed in bent. En we hebben natuurlijk ook speciale vakken, zoals O&O. Wat vinden jullie daarvan? Ik vind O&O wel een leuk vak. Want ja, je kan eigenlijk weer een beetje zelf bepalen hoe je het wilt aanpakken. Maar je krijgt wel een opdracht gewoon en dan moet je zelf een oplosser uitzoeken. Ja, O&O vind ik wel een leuk vak, want je mag creatief zijn. Je mag ook zelf ideeën bedenken en ja, dat. Wat vinden jullie nou het leukste vak? Ja, voor mij is het Frans, want ik wil wel misschien een beetje een nieuwe taal wil ik misschien wel leren. En Frans vond ik wel meteen wel een leuk vak. Waar vind je Frans dan leuker dan bijvoorbeeld Duits? Ja, omdat Duits hoor je soms wel een beetje en dan Frans zie je al die gekke woorden. En dan, ja, ik heb dan dat ik het wil leren. Dus dat is heel nieuw voor je. Ja. En wat vind jij een leuk vak? Ik vind tekenen een leuk vak, omdat je daar heel vaak creatief mag zijn. En dan hebben we het nog even terug over de keuzeuren. Waren die eigenlijk moeilijk om te kiezen? Want er was natuurlijk heel veel aanbod. Ja, omdat ik Frans wel leuk vond, had ik wel iets om te kiezen al. En voor de rest ja, had ik een zelfstudie. Dus dan kan je naar OFC en dan kan je zelf je huiswerken leren. Dus bij jou was je keuze best wel makkelijk? Ja, bij mij wel. En bij jou? En bij mij, de keuzeuren was het vooral kiezen, want stel je wilt een vak doen en dat is er dan niet. Dus dan is het wel wat moeilijker, maar als je het nou eenmaal gewoon goed doet, dan lukt het wel. Dus jullie hebben er wel heel veel aan gehad, aan de keuzeuren? Ja. Hoe gaat het nou met het huiswerk en het toetsen? Is er veel stress bij jullie? Bij mij nog niet, want ik doe het wel goed inplannen en daar help je je mentoren dus ook mee. En ja, je moet ook gewoon een beetje zelf, als je de tijd hebt en niet te veel op één dag. Dus dan lukt het wel. Ja, als je de tijd gewoon verdeelt voor het toetsen leren en gewoon op tijd begint, dan heb je gewoon geen stress. En je mentor kan ook heel goed helpen bij het inplannen van het leren. En wat vinden jullie nou allemaal van de verschillende lesuren? Want je hebt natuurlijk heel veel verschillende vakken. Vind je dat moeilijk om bijvoorbeeld het lokaal te vinden? Nou, ik heb een trucje geleerd dan. Wat is dat trucje? Ja, bijvoorbeeld staat dan A132 of zo. Dan moet je naar gebouw aan, verdiepen in 1 en dan lokaal 32. En heb jij nog iets of vind jij het moeilijk? Nou, ik vind het niet echt moeilijk, want als je het nou gewoon 1 keer hebt gehoord, dan blijf je het wel gewoon onthouden en dan weet je gewoon ook waar je heen moet. Want het staat natuurlijk gewoon een som-tv, hè? Ja. En hebben jullie nog een tip voor de nieuwe brugklassers? Niet te gestrest bijvoorbeeld. Ja, eigenlijk gewoon rondrennen en niet weten waar je heen gaat. Heb jij nog een tip of wil je nog iets zeggen? Nou, gewoon je best doen en ja, dat is gewoon. Nou, bedankt Noor en Gijs.